ben je in Snakke geboren, maar lekker eten maar uit. En wij, dat ben ik, mijn Mirte en Marlijn. En waar kon je in waaien? Franeker. Fransje. En hoe oud ben je? 15 jaar. Ja, je bent al jongen. En als je dat net zegt, rijdt ze zoet op stap mijn 12. En van waar moet je met zeren? Voor oom Hessel en tante Sita. En waarom dan? Oom Kessel helpt me altijd bij het hinderen en verder dat er altijd een heel soort oorlijke ding is. Dit is een feestdag, maar die 12. Maar mensen in Snakkeborn hebben ze een dwarpstuin. En die stiet groot voor grienten. Vooral je, we hellen je grienten op. Ja. Ah, nou maar ze zijn misschien. Mirte en Marlijn. Goeie. Hoi. U is het 12 jaar. Nou, leuk. Gossen. Wij zijn hier uit om grienten. Ja, nou, die hebben we. Wat hebben we organiseerd? Er zijn nog wat prei en bloemkool en broccoli en sla. Tje. Dat is wel een hele bijzondere tuinje zo naar Rouen van de Ster, hoor. Mooi, hè? Ja, dit is de dwarpstuin van Snakkeborn. Ja. En nou, dit wordt helemaal rund door vrijwilligers. Oké. En dan verkepen we weer wat grienten en zo bloed op bestaan. Besteen je bij de Gouzettes, Gossen? Ja. Ja. Hup. Top. Nou, even een paar wortels hebben die ik nog. En die griepen er even bij en knallen we een soort leopard tank knallen we hier door die tuin in. Jij! Ja. Toing. Wat is het? Is er wel? Hoppakee. Oh, shit. Wat is je joh? Top. Hey, dit komt helemaal klaar. Dan heb ik eigenlijk nog even wat prei nodig. Ja. En misschien wat bien of zo. Ja, dat gaat wel wel. Helemaal lekker. We gaan alles. Roven die tuin hier even leven. Ja. Yes! Nou, klaar. Hup. Dikke klaaikluiten eraan. Dat was nou wel even van denk ik. Ja. Niet tegen Nikke, Simon! Zo, tje, vrij. Ik wil graag nog wat bieten hebben. Waar heeft hij dan? Die staan helemaal achteraan. Wat is dit van de kraaien? Ja, wis. Hoe is er aanrijden? Een stuk kraaien voor jou? Dankjewel. Zeg maar net. Ja, top. Nou, wil wij eigenlijk een bos bloem voor tante Sita. Ja. Hun tante natuurlijk. Ja. Waarbij we maar een bos bloem aankomen bij van zij site. Daar heb ik geen vaas voor. Mooi grauw bos. Nou, die hebben we. Je pluk maar. Dat mag je al eens aan. Ja, jongen, ja, yes! Het voordeel van Omroep Friesland. Doe het maar. Ja. Nou jongens, kom op. Die. Tja, deze nog even. Nou, Lijn. Volgens mij had tante Sita hier net een vaas voor. Gewoon, Nee, denk het niet. dat maar ik. Nou, meer konden we net uit die tuin zien, hè? Nee, dat wil ik wel heel erg. Tja, best nog een aaien van mij. Nou, geweldig. Ja, joh. Wij gaan naar de Beeste Zwaar. En zo om Hessel eens even te pakken nemen. Ja! Leuk. Kom maar. Doei. Hoi. Bedankt, hè. Yo. Hoi. Oké, vrouwje. Het verrassingsmoment. Omke Hessel weet van niet. Je gaat goed regelen, goed regelen. Kom. Nog een keer, Hudder. Ja. Je hem erin, toen ik bloeien, want ja, hoe valt het op vanzelfs? Dit wordt er weer in, jongens. Hey, dat was er vanmorgen niet. Nee, ik was er vanmorgen niet. Nee. En waarom Marlijn? Omdat wij een verrassing voor oom Hessel hebben. Nou moest het ophouden. Omdat oom Hessel altijd heel erg lief is voor ons. En oom Hessel neemt mij dan mee naar het marathonschaatsen. En oom Hessel mij helpt bij het heenstrijden. Ja. En dan hadden we een verrassing. Ruiten! Ja. Oh god. Dit maakt Omke Hessel weer. Ja.
Hoe is het met Royce? Maar mij is fantastisch, Oh, en hoe is het met jou? Ja, prima. Nou, Claire, Ja. dit had je vooral je regelen. Ja, geweldig, hè? Ja. Bent net een stel kanjes, Ja, ik ben geweldig. Ja. maar dan moeten we er eigenlijk nog één even bij gaan. Sita! Die ziet in het complot, hè? Ja, wel. Ja, die zit Ja. in het complot. Ging je het verwachten? Nee, nou, ik wist wel altijd wat gebeuren zou. Tenminste, dat viel ik me op. Oh, hoe viel je dat dan? Oh, kijk. Mijn lijn was er net. Right ze. Dan ben ik er altijd wel. Ja, ze is er Oké. altijd. En in Joert wie is ze er net? Nee, ze weer er net. Geen Marlijn. En niet afmelden, hè? Nee, hè? Nee. Nou, Claire, Nee. wij gaan er een hele fantastische dag van maken. Nou, Maar deze meisje nou prachtig. en maar die twee. Ja. Dit komt helemaal Ja. Claire. Oom Hessel is zo speciaal voor mij omdat hij mij altijd helpt. En omdat hij altijd zo enthousiast is en hij is altijd heel erg lief en zo. Oom Hessel die neemt ons ook vaak mee naar het marathonschaatsen. Want zijn zoon die schaatst marathons. En dat vinden we allebei heel erg leuk aan Marlijn. Ja, Daar zijn we heel fanatiek in. ja, we schreeuwen de long uit ons lijf. Ja. En dan gaan we aanmoedigen en dan achteraf gaan we gezellig bij elkaar zitten en wat chocomel drinken of zo. Ja, het is gewoon heel erg gezellig, heel leuk. Tante Sita, die is gewoon heel erg lief en dat is een soort oma voor ons bijna. Ja. Oom Hessel en tante Sita zijn heel speciaal. Zo? Want ze zorgen heel goed voor de mensen om hun Ja. heen. En terwijl wij niet eens heel erg directe familie van hun zijn. Maar ja, ze zijn gewoon heel erg zorgzaam voor iedereen en staan altijd voor je klaar. Terwijl ze zelf ook druk genoeg hebben en dat waarderen we heel erg. Ja. Dat vinden we heel lief. In het Ronald McDonald Hoes hier in Beetsensweer. Ja. Wist je wat jij de beste vakantie? Nee, dat net, alleen ik ben je wel op ponykamp best. Oké. Ja, want mensen, het is een vakantiehoes. En het is alle keer ongepast. Je kan hier prachtig mooi eten sieren. En wat geven we jou van voor Omke Hessel en Tante Siti? Ik ben benieuwd. Ja, genieten, want daar gaat het jou door. Ik ga lekker die bietjes. We gaan ze alle geplukt. Hier hebben we de courgettes, de wortels, zo uit de klaaiwaai. En bientjes, shallotjes, heerlijk. Die grienten die gaan we rier bakken en er doen we een prachtig stukje vlees bij. En dat is goed, de carbonade. En dan maak je het even zien. Dit ben carbonades, of net? En dan hebben we Joert lekkere flensjes naai. En die flensjes die makkest van de aaien. En de aaien komen uit Snaggerboren. Daar doet blom in, daar komt boter in, daar komt molken in. En dan bakken in een mooi Lieds pannetje. En dan krijg je een mooi tinflensje. En die gaan we vullen met giel remmen. En dan gaan we daar een lekkere jetbaan bij doen. En een lekker baltje ijs. Dus we hebben een geweldig haatgerecht. En we gaan een heerlijk nagerecht Joert, om Omke Hessel en Tante Siti te verrassen. En je mag aan de slag. Ja. Klaar? Ja. Dan gaan we los. Dan letten wij het aanrecht, letten wij gewoon even met zijn zakje. Denk om die handen. Ja. Zo. Maar is het even zien. Dan iets stikje. Oh, oh. Is dit prachtig? Ja, het is Dan prachtig. gaan we even de courgettes. Eerst even goed spelen, even goed skimmeltje. Nou, doe die door de rouw. Dan doen we hem door de midden. Dan gaat die nog een keer door de midden. Zo. En dan pak ik even een lietsmesje en dan haal je dit. Haal je er even uit. En dan pakken we het mes en dan geven we het zo mooi in stukjes snijden. Ja, Witte, als je die nou even snijdt, dan snijden wij de keer deze even. Ja. 1, 2. Ze hebben nog een kleine tangenblik.
Hopla. Hopla. Wij zijn al klaar. Nou, je bent makkelijk praat. De genieten hebben we alle apart, want we gaan ik apart zien. Dus handig maar een zeefje erin. Blancheren is kwart. Zie je het? Kwart koken, ja. En dan doen we eerst even de worteltjes, want die mag het langst. Dus die gaan er nou saai in. En even een vraagje. Nou, ze stoot in een rolstoel. Ja. En met de net. Nee. 1 met een 12. Hoe kan dat? Ja, wat is er gebeurd? Nou, Wie vertelt dat? Doe? Ja. Vertel. Nou, ik heb te weinig zuurstof gehad bij de geboorte. Oké. Daardoor zijn mijn hersenen dus beschadigd en daardoor zit ik dus in de rolstoel. Oké. En dat is daar net ook kan. nee. Hoe raak in het leven zijn niet herinneren? En ja, hoe vies je dat? Nou, ik ben er eigenlijk wel aan gewend. Ik weet niet beter, dus ja. Ja. Ik vind het zelf niet heel raar. Maar... En door dan, bist je wel eens jaloers op haar? Bijna nooit. Nee, hè? Behalve als ik haar heel hard zie lopen, dan wil ik dat ook wel. Ja. Maar ja, wij kennen eigenlijk heel veel dragen. We hebben toen ik die zelfs. Ja, toen heerlijk krassen. Precies. Tje, dan gaat die dus weer hierin. Dan komt daarnaast koud water op. En het handige is, nou gaat deel 2, ik hoor er maar in. Zittend eten zie je, dat doe ik net altijd. Maar je hoort al even. Maar nou even nog oefenen morgen, hè? Ja. Wien we te op het tuin met z'n trein. Ja. En toen sloeg ik die prei, die sloeg ik in die wielenstek neer. Boppen op de holle van Nick en Simon. Ja. Hoe kerst het die? Ik ben eens een keer met ze op de foto geweest. En omdat ik heel vaak bij optredens kom, ken ik ze nu wel. Oh ja. Oh ja. En als je dan, zit dan voor hoor. Ja. En is het dan zo van, hey. Ja. Maar ja, nou bist toch een dikke fan van Nick en Simon. Ja. Maar nou hier ik het er even maar met even hoor. En toen hield dan net. Nee, Dan vindt het niks, die Nick en Simon. nou niks, dat is ook weer een groot woord, maar ik vind het minder leuk, ja. Ja, dan ben jij meer een fan van Rijtsen, of net? Ja. Tje, zag je dat? Nou, en doe toch ik wel een beetje, of net? Ja. Nou, dat dacht ik al, ja. De snijbjen eruit. En nou doen we nog even de rauwkast. En die maken we van de bietjes. Ja, alleen een skilt. Hoe zit het als ik er ben? Oh, mijn hessel. Best geen beetjes. Die lest geen bietjes. Tje, dat gaat namelijk zo. Deze giet je op. Midden, doordraaien. Doe maar. Maar zo is het niet meer. Is dit een fantastisch apparaatje? Zie. Hè? Nog hier. Oké, sure. Dit zijn Italiaanse bietjes. En die Italiaanse bietjes, die hebben dus een reet en witte kleur. En die kan je dus heel goed rauw eten. En dan hebben we hier de dressing. Die doen we er nou eventjes op. Maar het is nou wel lekker, hè? Het is nou wel lekker. Hier, kom maar. Is het dan? Ja? Oh, nee. Oh, heel. Zo. Erin. Even intrekken litten. Nou, om je vingers wel te slikken. Zulke lekkere rauwkast. Flensjes. Ik doe even hier voor, bij hem allebei. Daarna mag je maar aan de slag. Ja. Gewone zinnebloemolie. En hij dampt er al over, want wat oezen niet werden. Dan pak ik het beslag. En dan is het hier aan deze kant erin, zo. Hier let ik, en dan draag ik zo. Dan even zo. Leuk
Epke Zonderland. Nou, hier, daar komt hij. Ja. Nou, vooral je pannenkoeken bakken. Ja. Nee, geen pannenkoeken. Flensjes. Pannenkoeken met dik en flensjes met de Tim. Oké? En wij deze. Draaien, draaien. Schudden. En dan even een... Oh nee. Yes! Even. Oh. La, la, la. La, la, la. Oh. Nou, dan geven we ons nog aan de line hangen. Nou ja, dan is die van Omke Hessel. Ja, doe maar, draai. Oeh. Ik gezien. Zo, dit is Willem, maatje. Zo leuk is eten, zie je. Je bakken dat beslag op. En net te dik, hè? Nee. Tennenflensjes. Dan ga ik even met om Hessel en tante Siete praten. Ja. Dan blijf je erbij. Ja. We wachten nog. Hij moet nog even bruin worden. Geweldig, hè? Oh, nee, Geweldig. Proost. Is dat prachtig? Hey, ook proost, hè? Ja, geweldig. Nou ja. Hoe komen Joost bij de hinders? Ik ga altijd gisteren rijden en ik mocht altijd graag rijden, maar dat is gebeurd. En toen zei de dochter tegen mij, hij moet daar even heen. Nou, en dat heeft ze gelijk aan, dat doe ik graag. Je onderdeel rekening natuurlijk, of nee? Ach, daar is zelf eigenlijk geen erg in. Hey, maar toch een beetje op achtergrond en wat voor de band te betekenen, dat Ja. doen we heel graag. Ja. Ja. Nou, ik trek nou jou de hele dag op met deze verhaal, joh. Maar ik kan je één ding maar zeggen. Ze ben ik strontwies met hem, hè? En wist wat wij echt heel erg wees maar binnen? Nou, vertel. Marjoke. Maar Joke, Ja. de mem. Ja, dat is echt een kanjer. Waarom? Ze stiert altijd voor de band kleren. Altijd een fleurig. Alles kent je haar. Altijd positief. De regen nee te geven? Nee, is echt super. Want het valt net mooi, denk ik. Nee, Oh. denk het niet. Maar Jo vulde ik een stukje in en Jo ben er ik bij. Of nee? Zullen we daar eens zien op drinken? Nou, dat dacht ik. Of nee dan? Ja. En hoe het zie je erbij? Ja. Helemaal klaar. Proost. Proost. Hupsakee. Hey. Hoppa! Nou, je hebt wel je best in, hé? Ja. Alles op? Ja. Echte pannenkoekhuis kan we beginnen. Ja. Ik kom correct bij Ome Hessel en tante Siete bij. Helemaal lekker een glaasje wien dronken. Ik maak je nou het haatgerucht even nou. Je neemt er maar even in. Je mag nou maar rug even vrij. Joepie. Juist. Carbonade. En dat lijkt het simpel, maar soms zijn hele simpele dingen toch nog wel wat moeilijk. Net te lang bedienen. Het moet net sudderen. Het moet een beetje lekker zacht en mals van binnen wezen. Boter in de pannen. We branden hier haast het Ronald McDonald al. Zo wat een pieper erop. Je krijgt die carbonade, die doe je even terug de blom. En zo aan de bonken vasthouden in de hete boter. En wist niet waarom dat een carbonade een bonken had? Nou, dat is een hele simpele verklaring. Want alles wat je aan de bonken brieren, dat jou meer smaakt. Lekker, hè? Oké, en nou de grind van Snaggeboorden nog even wakker. En dan beginnen we met de worteltjes, dan de courgettes, de snijbeentjes. En dan doe je op het allerlaatste moment de prei erbij. Want ja, die maakt wat knapperig bloeien, nou. Grind en clear. Dan maak je betaald. Ik ga de carbonade eens even in de oven doen. Zo.
Zo. En dan de knieën. Mooi eronder. Garbanade erop. Natuurlijk een lekkere lekje jus. Haal je er ook nog handvet bij. Lekker eten. Lekker eten. Ja? Dit bent de beste, tenminste carbonade, zo net. Alsjeblieft. Ze zijn heel lekker. Oom Hessel, het mag wezen, of net vooral je? Ja! Komt-ie! Ja. Oh, Lekker. dan ben wij heel erg, Zuur wel best. ja, en benijd. Want wij vinden het wel lekker. Ja. Nou, wij zullen eens even proberen. Ja, dat gaat best. Ja, ik ben niet ontevreden. Smaakt het, Sita? Heerlijk. Hé, dan maken wij de een dessert even. Ja. Ja? Ja. Nou, dan doen we het even sa. Dan doe je die eventjes sa in fjouwen. Want die gaan wel even wassen. Ja. Als je dat even doet, dan vul ik de flensjes even. En dat giet sa, daar komt die gele rommel. Dan lees je maar lukraak, een beetje aan de buitenkant. Lees je die jitbijkers sa erop. Een licht streepje remmen er nog bovenop, sa. Hup. Dan plakken we die sa dicht. Tja. En dan zul je mooi die vulling. Dan komen we bij de poederzoeker. Sa. Die. Lekkere rosette slagroom er bovenop. Sa. Hup. En een mooi licht stakje mint. Hier. Dan pakken we nog een paar van die mooie stukjes hierbij. Die steken we er een beetje nonchalant zo wat in. En een bolsje ijs erbij. Als wij Omke Hessel en tante Sita hier niet blij met mij kennen. Dan weet ik het ook niet meer. Precies. Sita, is dit een fantastisch boeket? Dat hebben wij van de morgen tussen de grienten hebben we dat plukt. En wij dachten zo, we rogen zo'n groot boeket dat het net in de vaas past. Dus hebben we die namen die. Die moet je naast mij nemen. Geweldig. Die haast maar wel. Ja. Nou, lekker eten. Lekker? Dat is mijn best niet zitten. Zo, op het einde hebben we altijd nog een leuke uitsmieter. Dit is voor Dankjewel. mij. Het is Dankjewel. eigenlijk voor je allebei. Even zien. Oh! Ja, want ik dacht zo, ik ga voor deze twee keukenprinsessen, want dat ben het, hebben wij cupcakes en koekjes. Dan kan je na de tijd altijd nog even denken van, dat ben je een leuke dag. Lekker eten maar rijden, toch? Wel? Ja. Ik wil je hem heel hartelijk bedanken. Niks te danken, nee. Voor alles wat je hem dingen na. Fijn. De Ronald McDonald Hoeve. Ik bedankt voor de gastvrijheid. Mijn beide sterren. Ik zou zeggen, ont en oren keer. Zo doen je dat ook vroeger. Heerlijk. Hij ligt wel een beetje op rijden. Heb ik niet eens een skeef onderweg.